Ja, dames en heren, het is weer zoiets. De laatste dag van het proevenement 2019. En nog op deze laatste dag zijn de weergoden ons uiterst goed gezind. Laten we eens een rondje gaan maken. Jullie laatste jaar, was het een moeilijke keuze? Lang over nagedacht? Nou, we hebben er wel over nagedacht. We hebben eigenlijk beslist pas 2 dagen geleden. En waarom? Weet je, het is natuurlijk ook een bepaalde, de ene kant een financiële keuze. En de andere kant is het gewoon dat we gewoon alles eruit gehaald hebben wat we wilden. Weet je, tijd van komen, tijd van gaan is nu gekomen. We hebben gewoon alles gedaan en het geeft geen bevrediging meer. We worden ook een jaartje ouder, hè? Ja, en we worden ook een jaartje ouder. Ja. Wil ik eigenlijk een super applaus voor de nieuwe eigenaren van Beluga. Stephanie en Sylvain. En hun mogen het volgend jaar doen. Geef ze eens een applaus. En dan kan het harder. Sylvain, zo neem je niet alleen een restaurant over, maar blijkbaar ook een proevenementstand. Ja, dat klopt. Ja, super trots zijn we, absoluut. Ja. Dus het is wel de bedoeling ook om de proevenementstand van Beluga te continueren het komende jaar? Ja, we willen graag op deze plek, in deze setting, Beluga hier ook vertegenwoordigen, continueren. Absoluut, ja. Maar ik neem aan, je gaat nu dadelijk vanaf september toch wel een nieuw concept, je eigen concept invoeren. Dus dat gaan we volgend jaar ook weer hier terugzien. Zeker, er zijn wat smaakjes die we hier ook willen neerzetten. Maar we kijken ook, zoals Hans dat zei, we luisteren naar het publiek. We kunnen hier natuurlijk niet het super fine dining gaan doen. Dat is niet wat het publiek wil. Dus we gaan daar weer een afleiding van zoeken. En dat hier neerzetten. Ja. Ja, het is voor ons, ik denk ook voor iedereen wel echt een super editie geweest. Top echt op vrijdag. Ik hoor van meerdere mensen dat ze echt allemaal zeggen beste dag ooit. Dus ja, tot nu toe loopt het heel goed. Maar het is gewoon een eer om mee te staan. Het is ook een van de leukste food events van Nederland. En trots om mij een onderdeel van te kunnen zien. Dus het was zeker de moeite. We staan nu weer onder een stralende zon. Wie is er nu toe voor het Struiscomité proevenement 2019 geweest? We hebben 3 fantastische dagen achter de rug. Dit is de 4e tot nu toe ook super gelopen. En het waren heerlijke, relaxte dagen. Veel bezoekers gehad. De deelnemers zijn tevreden, de restauranthouders. Dus wat dat betreft zijn we gans in onze nopjes. Ja. En eigenlijk het hele traject is in die zin relatief soepel gelopen. Want volgens mij vanaf de opbouw is eigenlijk alles gestroomlijnd gegaan. Hè? Ja. We zijn een aantal jaren geleden begonnen met een professionaliseringsslag. Daarbij hebben we natuurlijk ook een aantal partijen in de arm genomen, omdat we ook vanuit de overheid steeds strenger maatregelen opgelegd kregen, steeds strenger richtlijnen qua kwaliteit, qua veiligheid. En dat juist nu inderdaad ook weer terugkomen. We waren een dag eerder klaar met de opbouw. Ja, dat geeft een hoop rust. Dat geeft een hoop rust voor onszelf, de deelnemers, de restauranthouders kunnen dan eerder beginnen met opbouwen. Ja, en misschien heeft dat ook wel bijgedragen aan deze relaxe sfeer. Dennis, net optreden gehad. Volgens mij voor de eerste keer proevenement Maastricht. Hoe beviel het? Ja, zeker. Dat beviel hartstikke goed. Ik was heel even angstig omdat het weer zo ontzettend goed is dat mensen dachten ik ga lekker in de beach aan het zwembad liggen. Maar nee, het was volle bak. En ik zag mensen zelfs meezingen met mijn eigen liedjes. Dus dat is natuurlijk dat is te gek. Hoe gaat het met de carrière? Volgens mij neemt hij een vogelvlucht, hè? Dat gaat best aardig. En we duiken volgende week de studio in. Dan gaan we een heel album opnemen. Dus dat komt ergens begin half oktober uit. En natuurlijk de theatertour met 31 shows door het hele land. Met een 10-man big band. Ja, dat is, ik ben alles aan het doen wat ik ooit heb willen doen. Dus je hebt de komende weken even geen vakantiepauze. Het gaat in één keer door. Nee, ik heb ergens in januari kan ik even de benen strekken. Wel nu nog even tijd om een uurtje hier te ontspannen of moet je door weer? Ik denk dat ik die tijd even maak, een uurtje hier. Niet ervan. Ja, dankjewel. Proeven met Pierre. Ja. Wat kunnen de kinderen hier doen? Ja, samen met Knobbel Bob en Helene gaan we hier zeg maar, doen we maar, kijk. Ja. Ze hebben hier, we maken de groentefiets. Ja. Dat is voor barbecue et cetera. We maken een bloempotje, kijk, een bloempotje. Als hartige snack maken we dat. We gaan de Pierre Wink barbecue maken. Dat is zeg maar, kom mee. Ja, we komen mee. We krijgen een kijkje achter de schermen. Deze is nu, zeg maar, dit is zeg maar zo'n bloempotje. Ja. En dan doe je deze, heb je een hele hartige dinges. We hebben hier zeg maar, dan kan je zeg maar deze
Dat is de Pierre Wind barbecue. Dan gaan ze dus zeg maar tomaatjes gaan ze barbecuen. Heel leuk. En dan gaan we zeg maar met de pingpongbal gaan we drankjes maken. En natuurlijk de groentefiets. Is dat kicken of niet? Eens kijken. Hoe is het culinair gesteld met de kinderen? Hoe zijn ze in Maastricht? Ze zijn zo gemotiveerd en de kinderen zijn fantastisch. Ze worden natuurlijk wel helemaal flabbergasted door zoveel in weinig tijd, maar dat is mijn handtekening. En ja, en dit feestje, hoor, iedereen is gezellig, iedereen is blij. Preuvenement is geweldig, man. Super, dankjewel. Hey, even knuffelen, ja? Bart, wie verloopt voor u Preuvenement 2019 tot nu toe? Super. Eén woord super, super. Ja, top weer, top gasten, hele lekkere sfeer, leuke mensen, iedereen zit te genieten. Preuven, wie het huurt eigenlijk. Heel erg goed, heel erg goed. We staan nu voor de derde keer met Crossing Borders samen. Samenwerkingsverband van restaurants uit de regio. Ja. Onder andere de Maastrichtse bedrijven Sofa, Café Chic, La Bécasse uit Aken, Vivende uit België en de Leuven uit Ubaxberg. En die samenwerking bevalt heel erg goed en de mensen weten ons inmiddels ook te vinden vanwege dit concept. Ja. Dus ja, we zijn heel tevreden. Heel goed. Ik hou niet ieder jaar de cijfers bij. Nee. Maar we hebben in ieder geval in vergelijking met de laatste 2 jaar echt heel dik geplust. Het is donderdag en vrijdag giga druk geweest. Ja, leeflui, aan alle mooie dingen komt een einde. Dus ook aan het Preuvenement 2019. Het wordt een fantastisch zonovergrote editie. Maar uiteraard 4 dagen op zo'n evenement is ook vrij uitputtend. 4 gaan even bijslapen, maar volgend jaar zijn we er weer. Tot volgend jaar.